de optocht in Balder, oftewel Bolder. Te beginnen met buurtvereniging De Hei. Met een parodie op de High Tea. Ze noemen het zelf de Hei Tea. De mannen verkleed met een fluitketel op de kop en de vrouwen met een tierpot. De vervaartrek jeugd. En achter de fanfare de jeugd vast aan een koord. Ieder minemutte 10 pond kaas, ieder minemutte Rutte is de baas. Dat is fijn, ziet deze man, maar alles is leeg. Van zijn portemonnee, spaarrekening tot het verjaardagsgeld en zelfs het banksaldo is goed. In deze viever vangen wij veel wiever. En deze groep heeft het zich goed bekeken in deze optocht. Een ware jacuzzi hebben ze gebouwd, waar ze lekker in poedelen in deze optocht. Hele post van Mixmat. Wilt Mixmat zich melden bij de infobalie? En ik hier helemaal Janine Groesvolle. En wij zien ook Radio PNM. Hallo Radio PNM. Leuk dat je ons ziet. Welkom, welkom. Er is nog de beat van een orkest. En de diepte maar maakt van alles goud. Kiet kwats dan. Wij zien de klos, geen alcohol meer voor ons. Ja, het staat natuurlijk op de alcoholleeftijd die omhoog is gegaan. Vanaf 18 jaar kind ze pas alcohol drinken in de cafés en kroegen. En door maakt deze Kiet gebruik van door deze wagen te maken. Al geloof ik dat ze wel dranken mee hebben op de wagen. Maar daar zullen ze wel achter je zien. Het broedspaar van de boerenbroelof dan. Want de boerenbroelof is nieuw leven ingeblazen in Bolder. Vanaf dit jaar is het weer zoiets. Ze zien weer terug. En wordt het feestje weer traditiegetrouw gevierd. Vorig jaar geen broedspaar. Dit jaar weer wel. Dit jaar is de boerenbroelof weer opgepakt. Ook weer nieuw leven ingeblazen, maar ook opgepakt door de politie. Want de politieagenten doen ook mee. Ze hebben de boerenbroelof opgepakt. Dan de nieuwe Vastelovenskrant in Bolder. De nieuwe Vastelovenskrant is inteliste. Dit jaar is de Vastelovenskrant voor het eerst in kleur gedrukt en dat wordt hij uitgebeeld. Neem die groene pagina's. Zien ze niet aan het skimmen, rieën ze met een busje naar binnen. Dat slijt op de ramkraak op de bank in Balder. Vorig jaar. Wij zitten strak in de plooi, dus kom erop met de jonge prooi. Het gaat over de oudere dames, de dames op leeftijd, zoals Madonna, Patricia Pai, die een jongere vriend hebben. Het idee net niet uitgebreid. De eitjes moeten nog weer uitgebreid. We wachten natuurlijk op volgend jaar als dan het idee hoe het ei is gekomen. Dan deze groep, die sprokkelen al voor het volgende vastelovensboek van de kook uit Bolder. Het gaat natuurlijk ook over de nieuwe pagina's in dat boek, die voor het eerst gekleurd zien. En ze sprokkelen met de coniferen die ze aan hun kleier hebben vastgemaakt. Ja. Nee.
Limburg. Alweer, Ruud? En deze meisjes, die zien het groen kwiet. Je kunt het verschillend opvatten. Rood, geel en groen zien natuurlijk de kleuren van de vastelovend. Maar het groen is ook natuurlijk uit de vastelovenskrant van de kook. Neem maar die groene pagina's zoals ik eerder zei. En met dit uniforme dansje en loopje trekken deze dames door de optocht. De alcoholleeftijd, wederom hij een onderwerp. Net geen 18. En dan wordt hij een sapje gedronken zonder alcohol, maar lekker wordt dat niet gevangen. De fanfare Eendracht uit Balder is er natuurlijk ook wel bij. Ze hebben het onderhoud van de begraafplaats overgenomen om extra geld door de clubkast te genereren. En door mij beelden ze dit goed. Deze dames die hebben al de eerste prijs meegenomen, dat zeggen ze althans. Wij hebben de cup al binnen, nu gaan wij aan de cake beginnen. En achterop in de wagen de cake, maar ook een grote cupcake en natuurlijk de beker. Mandy en Frauke waren net. Dan de jeugdprinses Aniek de eerste en adjudant Veerle en Simone uit Boulder. Ook een prachtige wagen en kieks eens plezier hebben door. Kom er maar eens op, ja. Probeer maar eens op de fiets te komen als het zadel zo hoog zit. Mooie bijdrage. Flink wat werk geweest en leuk de fiets in die 3 kleuren. Wees staan gekleurd in de krant. De vastelovenskrant weer in Boulder. De krant hebben ze zelfs verwerkt in hun kleier. En met een kleurtje aan staan ze dan al makkelijk gekleurd in de krant. Ingewikkeld. Wij zien ingewikkeld. Ze hebben hun pallet ingepakt. En dan werden ze ook nog eens met een muur en een lier getakeld. En achter de ingewikkelde bedoeling wederom aandacht voor de ramkraak bij de pinautomaat in Boulder. Met dus in al de prijzengeld van de kook kraken we de bank op iedere hoek. Buurt Uje Hummeren, die laten de talenten van Boulder zien. Dus in ieder geval een buurt met talenten. Paprika Gubbels, die wonnen vorig jaar de ondernemersprijs. Wordt ook aandacht aan besteed. Zelfs met een collega cameraman. Een buurt met talenten dus. De Paprika's van Gubbels. En ook de Kinger, die hebben talent. Maar Flodder loopt ook mee met het jeugdig talent.
Kiet Hummeren. In Nederland kregen wij geen beer meer, daarom roetje winnen op Preußes op en neer. Geen beer meer onder de 18. En met deze vondst probeert Kiet Hummeren dat te omzeilen. Zelfs een roetsbaan aan het einde van de wagen. Waarmee ze roetsend de stroot op gaan. Als ik in het spinnen rieën weer naar binnen. Hij hebben ze met de auto de pinautomaat ingereden. En daar zien ze binnen. VC de Rieter Club. En wij tappen er ook nog een af. Dat is van Kiet simpel. VC geen keus en VC geen gebrek. Een parodie op de afloesterpraktijken in Amerika van de NSA. En ze tappen er ook nog een af. Gezellig op de wagen staan. Veel plezier. Veel jeugd. Veel jongeren. Dat zal de kook goed stemmen. Gooi Donders is er ook bij. Smaak voor de koek. Moet ik het ook eens zien, Harry? Kunnen we bestellen bij die koekhoos met die beren? Ja, dan kan ik alle nog even naar centraal, hè. Weer verder. Gooi Donders met een eigen variant op het huispak. Een huispak voor de Walderse kook. Hij heet zelfs Kook Meegenomen. En hij ziet dat het manje gepresenteerd wordt. Dan de buurmannen. De vriendenclub van de prins. En het rijspan. En de buurman rijspan goed gebakken in de kookpan. Allemaal verkleed als buurman en buurman van de gelijknamige televisieserie. Daar zetten ze in de kokenpan. De prins en zijn adjudanten. Jaren geleden is de prins ook jeugdprins geweest. En sindsdien heet hij met mensen uit zijn straat deze club, de buurmannenclub. En ook in zijn statuten, in zijn 11 punten heette ook geschreven dat ze moest vieren met de buurman en buurmannen. En daar is ze dan de prins Koen II met zijn adjudant Jules en Ruud. Met de spreuk met als drijver aan, gaan we er tegenaan. Rond deze optocht in Bolderaaf. Een mooie optocht door het riek van de kook.